We zijn in 1963 in Seedorf gaan zitten omdat dat toen nodig was. Een heel andere veiligheidssituatie tussen Oost en West. Nu is die situatie veranderd. Wij gaan in Nederland terug van 3 naar 2 gemechaniseerde brigades. En daarom hebben wij besloten om Seedorf te sluiten. Donderdag 26 september 1963. Het 42e Panzerinfanteriebataljon Limburgse Jagers trekt bij het plaatsje Twist Duitsland binnen. Ruim 10 uur na het vertrek uit Ermelo nadert men het doel. Men trekt het dorp Zeven binnen. Die B71, die lange zweispurige Straße, die von der Autobahn zur Kaserne Seedorf führt. Eine für viele Niederländer bekannte Strecke. Nach einer stundenlangen Autofahrt waren sie fast angekommen, in dem kleinen Stückchen Niederlande im Norden Deutschlands. Die Straße führt durch Zeven, gelegen in dem schönen ländlichen Gebiet zwischen Bremen und Hamburg. Wohnort der meisten Familien, die die Soldaten nach Deutschland begleiten. Seit 1963 fuhren tausende Dienstpflichtige, Berufssoldaten, Zivilangestellte des niederländischen Verteidigungsministeriums und ihre Verwandten diese Strecke. Die Kaserne Seedorf, der Ort in Niedersachsen, der für die Zehntausenden, die dort gewohnt und gearbeitet haben, eine besondere Bedeutung hat. En dan wordt het eindpunt bereikt. Er is weer klaroengeschal. Ditmaal veroorzaakt door de Johan Willem Frieso-kapel. En er is ook weer een generaal, de brigadegeneraal Hollert. Met de komst van de Limburgse jagers betekent dit weer een stap in de richting van een volledige inrichting. Het kamp ontleent de naam aan het gehuchtje Zeedorf. Het kamp Zeedorf resulteert onder het dorp Zeven, een plaatsje dat ongeveer 8000 inwoners telt. Na de oorlog lagen in dit kamp militairen van de Duitse Bundeswehr. Also es hat ein Appell stattgefunden durch den Panzerbataillonskommandeur, der damals die Truppe informiert hat, dass wir nach Altenwalde, Cuxhaven versetzt werden und dass die nachfolgenden Einheiten Niederländer sind. Wij zijn 26 september 1963 zijn we hier binnengekomen. Weinig geregeld, bedden hadden we en wij onderofficieren sliepen met 12 man, 3x4. We hadden geen voertuigen, alles moest te voet gedaan worden. Er was geen kantine voor ons. Over het algemeen hier natuurlijk de kantines en zo zijn je beter dan in Valling. Er was wel een bepaalde klacht, geloof ik. Ja, inderdaad. Dus dat is de legering ten eerste. En de tweede plaats dat we dus een nieuwe verlofregeling hebben gekregen. De dienstplichtigen die gaan in een cyclus van 6 weken, gedurende 5 dagen met verlof. Het meest verwonderlijke vind ik altijd nog, is de improvisatiemogelijkheid die iedere Nederlander heeft. Speciaal de Nederlandse militair. Want als je hem ergens neerzet, dan pakt hij er wat van. Ik heb een ontwerpje gemaakt voor een bar. En die was meteen het middelpunt van de belangstelling van iedereen natuurlijk. De Duitse bevolking, grote kansen, erg vriendelijk. Ik kon daar rustig met een Duitser praten, ook over de oorlog. Oorlog als zodanig, wat dat betreft, nooit ter sprake gebracht. We die beelden nou hebben. Ja, dat is leuk. Ik hoop dat dit we is dit dat, kijk, allemaal hier zijn we pas bij de grens. Ja. Ja, de periode dat mijn vader daar begon, in 63, 62, was ik dus 5. En ik kan me heel goed een aantal momenten herinneren dat we in dat kleine kevertje, mogelijk dat je in die beelden het kleine kevertje ziet, daar werden we dan ingezet. En was een enorm lange rit, hier bij het 24 Oktoberplein. Vroeg ik al, zijn we er bijna? Dus het was dus echt een megarit. En toen kwamen we daar aan en we kregen een hotelkamer. Dat was ook al heel bijzonder, want dat had ik nooit gezien eigenlijk. En buiten de deur stonden 2 paar schoentjes om gepoetst te worden. Want dat had Kelvin ontdekt. Hij zei, papa, als je dat doet, dan word je schoenen gepoetst. Moet jij ook doen, zei hij. En die kazerne, kan ik me nog herinneren, die was zo groot. Er waren hele grote meneren, die liepen daar rond met pakken en sterren. En die riepen allemaal wat. En heel boeiend, met grote tanks. En dat rolde en dat maakte geluid. Maar dat was een hele indrukwekkende periode. Ja. Erg leuk om mee te maken. Door de week was het niet zo erg. Het was meer op een vrijdagavond als andere vaders naar huis gingen of zo. Ik weet alleen als hij kwam met eens in de 14 dagen op een vrijdagavond thuis kwam, dan vloog ik naar buiten. Het kon me niet schelen of de buren keken of niet, maar ik omhelste hem. Het was een heerlijk moment en hadden we een fijn weekend.
Nach dem Kalten Krieg und dem Zerfall Jugoslawiens änderten sich die Aufgaben der 41. Brigade. Tausende Soldaten der Brigade aus Seedorf wurden anschließend regelmäßig für Friedensmissionen eingesetzt. In Europa wie in Bosnien und im Kosovo, aber auch außerhalb davon. Zum Beispiel im Irak und in Afghanistan. Sogar das Ortsschild von Seedorf erhielt einen Platz im Entsendungsgebiet. Pal achter de kazerne Zeedorf ligt dit stationnetje Goudenstedt. Hieraan zullen zeker duizenden dienstplichtigen een bepaalde herinnering hebben. Hier werden niet alleen de voertuigen en de tanks opgeladen om naar schietseries of grote oefeningen te gaan. Maar hier de eerste 10 jaar minstens van de Zeedorf-periode, zo tot midden de jaren 70, gingen ook de verlofgroepen vanuit hier met grote treinen met een stoomlocomotief ervoor richting Nederland. Ja, de legerplaats Zeedorf. Dit is het typisch Zeedorf weer. Koud en natte sneeuw. Maar ik krijg altijd een heel warm gevoel van binnen als ik hier weer aankom. Die holländische Tradition des Matjes wurde erfolgreich im norddeutschen Niedersachsen etabliert. Die deutsche Bevölkerung genießt sichtlich die kleinen Fische. Der Biss in den ersten Hering bleibt auch nach dem Weggang der niederländischen Truppen aus Seedorf eine Tradition. Ik heb mijn dienstplicht 75, 76. Daarna ben ik nog 2 jaar gebleven in de kazerne in Assen. En in 79 ben ik vertrokken naar Zeedorf. Ik heb bij de 41 Stel gezeten. Toen heette het nog de 41 Stel. En daar heb ik de M109, de IPR, gerepareerd in het derde echelon. Ik kwam in Duitsland aan. En toen ben ik erg geschrokken van het grote complex, wat voor mij zo beïndrukkend was, dat ik eigenlijk me helemaal niet wel voelde. En ik heb dan ook de eerste week geslapen in de kazerne, in het gezondheidscentrum, op een opklapbed. Want ik moest echt helemaal wennen aan dit totaal nieuwe situatie. Het pratenleven in Zeedorf als soldaat in die periode dat ik daar zat, 79, was veel dienst te draaien. Wij hadden paraatheidsweekenden en dat betekent dat een zaterdagochtend om 12 uur vrij was en dan ging je je weekend in tot maandagochtend. Dan had je 's nachts om 2 uur had je nog een nominatief appel. Dan moest je verschijnen bij de dagkamer, ik ben er. Men moet zich een aantal malen melden om 7 uur zaterdags, om 12 uur zondags en zondagsavonds weer om 12 uur. Dat betekent dat de huzaren zich niet ver van de kazerne kunnen begeven. Want men moet steeds rekening houden dat men op tijd terug is voor het melden. Het eerste kompiesgebouw, Alpha Compie. Dit was eigenlijk het centrum van activiteiten. Hollende soldaten naar binnen en naar buiten, publicatieborden. En dat is allemaal wat rustiger nou. Daar moest je voor jezelf gaan leren leven. In een hele andere omgeving, met allerlei andere gewoontes. De bevolking, de mensen, het leven op zich. Want ik veel beslotener was op de kazerne zelf. Een compagnie waar je een band mee kon opbouwen, omdat ze natuurlijk 5 weken binnen zaten. En dan 10 dagen verlof. Dus er werd een echte hechte club. Een trotsgevoel. Eindelijk had je dan een compagnie waar jij de baas van was. Die kameraadschap die we hadden, want ik ken nog de tijden, dan mochten we niet naar huis. Dan zat je gewoon 4 weken op de kazerne. En we sliepen toen in de corporaatsbarakken, zo heette dat toen. Naast het corporaatscasino. En het was gewoon een beetje gezellige tijd. Dat jaar was heel moeilijk als soldaat. In zo'n grote kazerne met alleen maar soldaten om je heen die bij wijze van spreken hetzelfde gevoel hadden. Dat was best moeilijk om als soldaat te leren leven. Het ziet er heel erg modern en mooi uit. Toen was het niet zo modern in het begin van de 80er jaren, maar er straalde wel een geweldige warmte vanuit in de zin van een vaandel van de Limburgse jagers. De taken waren heel leuk. We waren veel op weg, we waren veel met oefeningen bezig. Ik kwam overal, half Duitsland gezien, Nederland gezien.
Ja, dat was op zich een hele boeiende tijd. Maar ik denk dat ik daar opeens die sprong van jeugd naar volwassenheid heb gemaakt. Ja, hier werden harde noten gekraakt. Voor oefeningen, voor schietseries. Dat bataljon paraat houden. Mijn eerste patiënt, even een groot schrik, kwam een mevrouw. En wat zei ze? Dokter, ik wil een verwijzing. Een verwijzing? Ja. Mijn borsten moeten worden verkleind. Ik wil een verwijzing voor de plastische chirurg. En ik heb die verwijzing geschreven en de borsten zijn heel mooi klein geworden, moet ik zeggen. Het operatietoneel, om het zo mooi te zeggen, de Noord-Duitse laagvlakte, die was van links naar rechts en van voor naar achter bekend. Zomer, herfst, winter, maakte niet uit. Overal waren tekeningetjes van. Alles was in die tijd tot in de details voorbereid. Toen werd het mij wel duidelijk dat je als kind aan huis een enorme jeugd geweldig gehad. Opeens in Zeedorf, heimwee. Ik heb met kerst daar gezeten en ik wist bij God niet wat ik daar deed. Die makkers die moesten zich ook vermaken natuurlijk tijdens het weekend. Nou, onder het motto van er is geen betere soldaat dan een vermoeide soldaat, probeerden we ze zaterdagmorgen nog flink bezig te houden, zodat zaterdagmiddag dan waren ze allemaal rustig. Maar zaterdagavond en zondagavond wilden ze wel stappen en dat is ook normaal. Nou, ik zat bij 41 Geniebataljon, het waren stoere kerels en ik was er een beetje een klein mietig ventje. Ja, en dan gingen ze na het 12 uur appel de bar in. Dan werd de bar volgezet met biertjes. En dan, nou, ik denk toch wel gauw een vat of 1, 2 werden we soldaat gemaakt. Marga, Justine en Megan. Ladies and gentlemen, please welcome the Dutch Divas. Nou, wat me bijgebleven is, de mensen waren altijd zo blij dat je kwam. Je werd ontzettend goed ontvangen, ontzettend enthousiast. Nee, maar ik denk, hun zitten hier natuurlijk toch wel een aantal kilometers van Nederland. En als er dan iets uit Nederland komt, dan is het toch weer van, er is iets herkenbaar, weet je wel. Ja. Het is van ons. En wij zijn dan ook weer even vanavond helemaal van hun. Maar het is zo leuk. Zeedorf is dus geweest. En je hebt het in feite over 70, de 80, 90 jaar. En nu staan we hier weer toch met... meegemaakt. Heb je toch meegemaakt. Dat is toch leuk om meegemaakt te hebben. Ja, vind ik heel bijzonder. De eerste helft van de 70 jaren bleken er tamelijk veel militairen, met name beroepsmilitairen, ziek thuis te zitten. Waar het zicht eigenlijk op kwijt was. Van wat gebeurt ermee, hoe lang blijven ze nog thuis, enzovoort. Deze beroepsman kwam natuurlijk met een volgend verhaal. Dokter, vind je niet dat ik er slecht uitzie vandaag? En ik keek hem aan, ik zeg ja, eigenlijk ja, ik weet het eigenlijk niet. Maar waarom vraagt u dat nou? Mag ik een briefje van u hebben? Want voor de generaal, want dan kan ik vanmiddag vrijnemen en dan kan ik met mijn vrouw gaan winkelen in Bremen. Dan was de middag bijna voorbij. Dan ging men toch nog even een tukje doen en eten. En dan waren er 2 mogelijkheden. Of je bleef rustig op de kazerne of je zocht het verderop. En het hoogtepunt van zo'n maand was dan dat men naar Zeedorf ging, het plaatsje Zeedorf. En dat was een café, dat heette Moetie Muller. En dat was een nietszeggend café. Het meubilair zat vastgeschroefd, dus er kon ook niks stuk. En daar trof dan de genie, met het bataljon Limburgse jagers. En dan gingen ze gewoon lekker op de vuist met elkaar. Een avondje drinken, een beetje knokken. En dan kwamen ze zwaar bebloed en voldaan kwamen ze terug naar de kazerne. En hadden ze een geweldige avond gehad. En dan stonden ze met pleisters maandagochtend op het appel. Dus dat ging niet elke zaterdag zo. Maar er waren toch heel wat momenten bij dat het vertier werd gezocht. In het weekend heb je weinig te doen. Dan moet je ook zelf wat zoeken en dan ga je automatisch naar de bar of zo. Dan ga je bier drinken. En ja, je wordt er gauw, zullen we zeggen. Dus daarom had ik 3 D's, disco, dames en Durex. Met andere woorden, ga rustig de disco in, niet in grote groepen. Zoek contact met de meisjes waarmee je wilt dansen en vrij veilig. Er zijn dingen geweest waarvan je zegt, heel boeiend, heel merkwaardig ook. In 1984 ben ik dat onderzoek gaan doen in Zeedorf. En op basis daarvan, de soorten problematiek, het aantallen mensen, is er besloten dat daar dus ook een bureau individuele hulpverlening moest komen. Dat heet nu de sectie individuele hulpverlening. Omdat ik een proefschrift had geschreven over de gezinnen hier, over het Nederlands militaire gezin in West-Duitsland,
was het zo dat ik veel over militaire gezinnen wist. En toen hebben ze mij gevraagd om in een commissie te komen van de family support hier in de kazerne. En daar ben ik toen ook weer aan toegevoegd. Dus ik had intensieve bindingen met die kazerne en met mensen. Eine niederländische Jazzband spielt während einem der gemütlichen Familientreffen. Het was mij opgevallen dat er een vrij groot aantal gezinnen binnen een jaar soms teruggeplaatst werden naar Nederland omdat ze het hier niet trokken. Andere gezinnen zag ik die het erg goed deden. En toen werd ik nieuwsgierig. Toen dacht ik, welke factoren zijn dat nou? Dat mensen trekken en dat andere mensen gewoon afbranden. Ik heb een geval, herinner ik me heel duidelijk uit de beginperiode althans, van een technisch specialist. Die had je toen nog, die corporaatstechnisch specialisten. Die jongen dronk erg veel. Derailleren daar, die ging dus allerlei verkeerde dingen doen. De militaire gemeenschap, je komt altijd wel weer bekenden tegen. En dan word je soms nagewezen. Hij is afgebrand in Zeedorf. En dat wilde ik voorkomen. Het is dus een soort preventief onderzoek geweest om dergelijke factoren boven tafel te brengen. Dan heb je het hier best naar mijn zin, want het is hier veel gezelliger. Want je zit hier 3 weken met elkaar opgeschepen. Je moet toch een beetje met elkaar optrekken. In Nederland heet je dat niet. Want dan gaat iedereen s'avonds naar huis en het is geen zakken. En dan is het Koninginnedag. Offizieren... Brigadegeneral de Junge, Kommandant der 41. Brigade aus Seedorf, gratuliert Ihrer Majestät der Königin während des Königinnenballs 2005 mit einem Telegramm im Namen aller Mitarbeiter. Er was geen satelliet, er was geen kabel, er was niks. Er was alleen de Engelse zender vanuit Bremerhaven, een Amerikaanse zender en een Duitse zender. Een Duitse was alleen maar praten, dus die viel af. En om een beetje dat gevoel van Nederland terug te halen, had ik een jongen die heette Snijders. Die zat bij mij op de kamer, die kwam uit Twente, was een echte tukker. En die kon radio's bouwen. Dus die nam een koekblik en die bouwde met transistoren een zendertje. En dat was zijn hobby. Dus had de kazerne, kon dan plaatjes luisteren. Maar die jongen bleef maar sleutelen aan dat bakkie. En hij had zo'n groot zendvermogen dat op een gegeven moment de marechaussee werd gebeld. Ik heb hier klachten uit het oord 7, want de zender van de Duitse tv die werd gestoord door dat bakje van die Snijders. Dus dat beeld viel weg, want die zender was veel te sterk geworden. Maar de marechaussee zelf had ook gewoon die zender aanstaan. Die vond het wel prettig om ernaar te luisteren. Wo immer auf der Welt sich die Niederländer auch befinden mögen, der heilige Nikolaus kommt im Dezember immer vorbei. En u bent hier op bezoek hier. Kijk eens even. Der Empfang des heiligen Nikolaus am Rathaus in Zeven. Ein typisch niederländischer Brauch, an dem auch deutsche Familien gern teilnehmen. Nederlandse en Duitse gemeenschap. Komt in een ander soort functies terecht. Je staat al iets verder van de mannen af. Dat is op zich heel jammer, want het blijft natuurlijk wel een van de mooiste dingen om te doen. Werken met de mannen. Want ik keek naar die luitenant, ik was zijn chauffeur. Ik denk, nou, dat kan ik ook eigenlijk wel wat hij doet. En daardoor heb ik mij geïnspireerd gevoeld om te zeggen, nou, ik ga me aanmelden, ik ga beginnen. En dat is gelukt. Ik was inmiddels van soldaat opgeklommen tot majoor. Ik ga naar Zeedorf. Het eerste wat mij nog bijstaat is dat de officiersmes werd gesloten. Dus je werd niet meer bediend, maar je moest met een pleet en een plateau moest je langs de rij in keuken Noord en West. Nou, dat ik denk van, potverdorie, nou heb ik er zo lang over gedaan. En nou ben ik zo ver en nou sluiten ze die mes. Die niederländischen Vierabendmärsche haben seit 1968 einen wichtigen Stellenwert auf dem Veranstaltungskalender von Zeven. Diese Wanderveranstaltung hat viele Fans. Deutsche und niederländische Teilnehmer, ausländische Einheiten, Schulen und Vereine. Sie alle möchten nach 4 Abenden marschieren, ihre Medaille in Empfang nehmen. Und das am liebsten ohne Blasen. We zijn vertrokken uit Zwolle en we zijn verhuisd. Dat wilden we allebei. Want
Wij wilden niet een weekendhuwelijk zoals mijn ouders dat wel hadden. Die konden niet anders. Wij wel. Wij kozen voor Zeedorf.